Hallo allemaal, we staan hier zo nou voor het triangel, zoals jullie kunnen zien. Met mijn vrienden. Straks gaan we door bijna de hele, door heel Terneuzen, klimwerken en zo, speelterreinen bekijken. En gaan we dat allemaal bekijken dus. En op het einde kunnen we een treintje verdienen. En zoals jullie kunnen zien. En op het einde kunnen we ook een waterijsje en een cadeautje verdienen. En dit is dan het nieuws. Ik geef jullie nu door aan mijn assistent. Nou, nu, zometeen gaan wij door en dan lopen wij door de hele binnenstad. Langs Stadhuisplein, de Dr. Buizenstraat en het Willem 1 park. Wij lopen er langs en spelen daar. Dan kunnen wij een stempelkaart krijgen en daar stempelen ze dan. En aan het einde komen wij dan hier terug. Kunnen we een ijsje verdienen, dan kunnen we een cadeau kiezen en we kunnen dit in een treintje doen. En hier geef ik het aan mijn vriend Bram. Nou, ik vind het hartstikke leuk dat ik hier aan mee kan doen. Nou, ik ga straks met mijn vrienden en een vriendin van mijn vriend door heel de binnenstad. En stempels verzamelen, zoals er eerder is gezegd. Nou, dit was het NOS-journaal van Terneuzen. En ik hoop dat jullie ook nog eens een keer, wanneer we dit weer doen, ook mee komen doen. En dit was het journaal. Goedemorgen, dit is de aftrap van Spelen in de Binnenstad. Ieder kind krijgt vandaag een spelletjeskaart mee. En kan verschillende spelletjes doen. Bij ieder spel krijgt degene een stempelkaart. En uiteindelijk is deze volle stempelkaart goed voor een ijsje. En ieder kind krijgt nog een leuke attentie mee. Ik hoop dat het weer een beetje meespeelt vandaag, maar we gaan er een leuke dag van maken. Hebben jullie er zin in? Ja! Ja! Dan gaan we beginnen. Goedemorgen, welkom vanuit de binnenstad van Terneuzen. Hi, ik ben Katja Stelwaard, de gebiedscoördinator bij Klavis. En ik ben samen met Samantha Strooband, wijcoördinator voor de gemeente Terneuzen. En wij zijn het aanspreekpunt voor de binnenstad van Terneuzen. En wij vinden het als Klavis en gemeente ontzettend belangrijk dat onze bewoners ook meedenken met de leefbaarheid in de wijk. Dus wij vinden het ook ontzettend fantastisch dat bewoners zich hebben ingezet voor de leefbaarheid in de binnenstad. Door een prachtige spelletjesroute te realiseren op verschillende punten in de binnenstad kunnen de kinderen bewegen, spelen, gek doen, maakt niet uit. En vandaag kunnen ze ook nog in de prijzen vallen. Ja, want ze hebben al de eerste prijs binnen Zeeland, maar vandaag kunnen ze ook nog de eerste prijs halen voor heel Nederland. Ja. En dat is de Gouden Pit van KernMetPit. Dat betekent 3000 euro dat ze in de wacht kunnen slepen. Dat betekent 3000 euro, nog meer geld, nog meer spelplezier in de binnenstad. We gaan zo meteen langs de routes en gaan we even kijken wat de kinderen daar aan doen zijn. En vooral wat ze kunnen winnen vandaag. Want wat kunnen ze winnen, Katje? Nou, ze hebben een spelletjeskaart en daar komen allemaal stempels op als ze een spelletje hebben voltooid. En als ze dan terugkomen en de stempelkaart is vol, krijgen ze sowieso een ijsje. Maar natuurlijk ook nog een leuke verrassing. Ja. En ik heb al regenboogcupcakejes zien staan. Ik zag al bananen voorbij komen. En die jongens hier, oh, ze zijn al weg. Die hadden net al een frisbee. Er is echt van alles te krijgen en te winnen. Nou, superleuk. Doei. Doei. We staan hier achter de Jozinastraat. En daar staat een mooi geel opvallend toestel. Wat is het eigenlijk, Katje? De speelboog. Een speelboog of een klimboog. Wat is het, jongens? Wat is het? Jongens, kom eens. Wat denken jullie dat het is? Wat vinden jullie ervan? Kom eens. Een tank. Oh, een tank. Creativiteit ten top, dit. Een tank. Een tank. Ja. Wat vinden jullie ervan? Goed. Ja? Leuk, ja. Ja, is leuk. Kom je hier wel vaak spelen? Ja. Oké, nou leuk. Nou, veel plezier vandaag. Ja.
We gaan naar de volgende. Oké, doei. Doei. Nou, we zijn in het Koning Willem 1 park en we zien hier de Mannix staan met bananen in zijn hand. Waarom heeft hij bananen in zijn hand? Ja, ik weet het ook niet. Is hier een of andere monkey? Wat is het, monkey? Monkey bar. Oh, een monkey bar. Mannix, hoe gaat dat, een monkey bar? Nee, dan pak je die bananen. Het is eigenlijk heel simpel. Je gaat hangen en dan ga je zo naar de volgende. Wow. En zo naar de volgende. Zo, knap hoor. Dit is een spellocatie eigenlijk voor jong en oud. Daarvoor is het ook bedoeld, hè, in de binnenstad. Voor jong tot oud. Nou, zie je, de kleine kinderen hebben hier plezier van. Maar ook de ouderen. Vandaag tijdens de spelletjesroute voor iedereen gratis een banaan. Gesponsord door Klaves en... de gemeente. Maar de bananen zijn gesponsord door het boertje. Oh. Jeroen de Feiter, waarvoor dank. Hey Samantha, vertel jij eens waar we nu zijn. Ja, we staan bij het spel achter de triangel, de oude piramide basisschool. En we hebben hier Lummelen. Wat is Lummelen? Lummelen is dat je moet je in het rondje staan met de bal. En dan moet je een kleur aangooien als je... moet je op een van die plaatsen gaan staan en als je dan degene die de bal heeft, als je dan niet te snel, als je heel snel op de rode staat. Ja, kom maar bij. We hebben allemaal activiteiten gedaan, want ja, iets met de bogen. Alleen ik weet niet meer echt helemaal wat. Maar ze gaan de bogen renoveren en dan gaan ze die helemaal versieren. Dus gingen we hier zo schilderen en die gaan ze ook bij de bogen hangen. En dan gaan ze weer 7 van de 9 in de binnenstad gaan ze die versieren en renoveren dat alles mooi wordt. En we hebben ook nog allemaal andere activiteiten gedaan. En dan kreeg je een stempel per activiteit. En daarna mocht je een ijsje als je helemaal klaar was. En je mocht ook nog een rondje maken in de trein. Ja. We zijn hier aangekomen bij een boogje in de binnenstad van Terneuzen. En Bertina van de Wijkraad, die gaat ons even vertellen wat er hier allemaal te doen is. Ja, dat wil ik zeker. Klaves en de gemeente die hebben zeg maar de boogjes die worden opgeknapt. Wijkraad en gemeente en Klaves hebben dat opgepakt samen. Hebben een hele werkgroep kunnen creëren. In de toekomst wordt het opgeknapt, al die boogjes. Het is de spelletjesdag is vandaag. En het volgende project is de boogjes die wij zeg maar nu gaan realiseren met de tijd dit jaar of volgend jaar. Ja, dankjewel. En wat wordt er hier dan gedaan, Bertina? De kinderen, dit is onderdeel van de spelletjesroute, begreep ik. En wat kunnen de kinderen hier doen? Nou, ik geef ze zeg maar een keus, want ik zeg van de kleuren van de regenboog. En dat vinden ze helemaal geweldig. Ze zijn allerlei schilderingen hebben ze al gemaakt. Kijk, echt de kleuren van de regenboog. Ik vind het echt top, want ze hebben het niet voorgekoud gekregen van de ouders. Ze gaan hier zelf lekker schilderen. Ze zijn enthousiast en... de ouders kijken toe en ze vinden het geweldig. Dus de kleuren van de regenboog, dat is wel het item voor de boogjes. Geweldig, dankjewel Bertina. We staan hier in de eerste verbindingsstraat, hoekje van de Donse Vissenstraat bij Brenda. Waar staan we bij? 4 op een rij. Bij
Met 12 hier op een rij. Ja, eigenlijk heel simpel natuurlijk. Ja, het is ook eigenlijk wel een spel voor jong en oud, hè? Ja, vinden ze leuk. Maken er ook ouderen gebruik van, het spel? Ja, mijn zusje, kijk. Ja, ja, inderdaad. En, ja, en die kleuren, wat is daar de bedoeling van? De regenboogkleuren. Ik heb ook een sjaal aangedaan. En dat is van de 7 boogjes. Oké. Nou, leuk. Dus, die gaan we met jullie en met de klavis versieren of verven. Ja. Ja, dat is het volgende project, hè, van de wijkraad Binnenstad. Ja. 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 We blijven met projecten bezig om de leefbaarheid... Ja, leuk maken. Ja, heel leuk. Ja. Nou, dankjewel Brenda. Nou, succes. Ja, ja, dank je. Hallo allemaal, welkom bij het nieuws. Zoals jullie kunnen zien staan we bij 4 op een rij. Vandaag is het de binnenspeeltuin, zoals jullie ook bij het eerste nieuws konden horen. Alleen toen stonden we voor het triangel. En nu, dit is dus het triangel. Fijn, 4 op een rij. Je kan met z'n tweetjes spelen. Misschien dat mijn vriend en mijn broer het willen voordoen. Hier krijgen jullie het antwoord via de telefoon. Nou, mijn vriend en ik hebben niet zoveel zin om het even nou te doen. We willen even iets vertellen. Nou, we vinden het hartstikke leuk dat we hier een spel hebben in de binnenstad. Nou, ik heb het al een paar keer gespeeld met mijn vriend en mijn broertje. Dus ik ben heel blij dat we dit hebben. En we hebben meerdere spellen in de binnenstad. Want verderop in het parkje daar hebben we ook nog een klimrek. En ook nog een dingetje waar je door moet schieten met een voetbal. Maar ik geef jullie nou door aan mijn beste vriend. Ik vind het heel leuk dat hier zoiets is gezet. Alleen het jammer is dat sommige mensen die proberen dit te slopen. Zoals als ze erachter proberen te staan. Of ze zetten alles verkeerd. Ja, dat is soms wel super irritant. Zoals dit zou eigenlijk omgekeerd moeten zijn. Maar anders is dit ook echt los. En mensen kunnen hier gewoon achterlopen. En dat is niet zo fijn. Ik zou liever willen dat het echt tegen de muur is. Maar dat zou niet leuk zijn voor de bewoners. Want dan zou het veel geluid maken. Nou, en dit was het. Dag! Nou, we staan hier op het Huizingaplein. Het stukje grasveld was al een evenwichtsbalk. Volgens mij is daar iemand aan het... Ja, ik zie het ook. Ja. Een kind uit de binnenstad of geen idee? Nee. En er is ook nog een goaltje, even kijken, hier. En dat is eigenlijk een goal, anders zoals andere goals. Ja. Dat weet je, hè? Een bal doorstappen, een bal. En eigenlijk deden we dat een paar weken geleden met kinderen. Was het nog best wel lastig om daar die bal door te krijgen. Zo staat er overigens ook een in het Koning Willem 1 Park. En dat heet volgens mij heet het een mini-speldoel. Of zo geloof ik, maar we hebben in ieder geval heel divers aanbod aan spelletjes in de binnenstad. Absoluut. En we hebben al wat kinderen gesproken en ze zijn echt heel enthousiast. Ja. Samantha? Daar doen we het voor. Daar doen we het voor. Voor de leefbaarheid van de binnenstad. Echt belangrijk. Ja. Kijk zo, ja. Mooi om jou te zien hier in de binnenstad te neuzen. Echte koewachtse nee. Tuurlijk. Wat breng jou hier naartoe? De spelletjesmiddag, hè Frank. En ik vind het leuk dat jij met mij mee wilde gaan om spelen in de binnenstad te doen. Dus we zijn nu bij het tweede spelletje. Je weet dat ik wel voornamelijk toeschouwer ben. Hè? Ik bedoel, het spelen laat ik over een andere. Ja, maar ik dacht dat je toch ging meespelen. Hè? We gaan misschien toch naar het Koning Willem 2 park. Ja, we hebben hier een paar. Nee. Ik ben een beetje vals aan het spelen. Ik heb er twee mee die de spelletjes gaan spelen. Dus het is de eerste keer dat je als wethouder ergens naartoe mag. Waar ook kinderen een keer iets aan hebben. Er zijn wel vaker dingen, maar dit is wel een hele expliciete voor de kinderen. En weet je wat mooi is? Stel je voor dat er zo meteen om 3:30 de grote prijs bekendgemaakt wordt. En wij zouden het zijn. Weet je dan wat er dan gaat gebeuren? Een heel groot feest. Maar ik denk dat het ook terecht zal zijn. Want dit is gewoon echt een fantastisch project, hè Frank? Dit is een heel mooi project wat opgezet is door mensen uit de binnenstad zelf. Hè? Dus dat is het leuke ervan. Hè? Dat hebben wij niet geregisseerd als gemeente. Dit is uitgekomen uit de mensen van de binnenstad zelf. Uiteraard hebben ze wel een beetje geholpen. Maar dat zou het mooie zijn. Dus stel je voor dat de prijs gewonnen wordt. De Gouden Pit. Dan weet ik wel wat er gaat gebeuren in onze pit. Een heel groot superfeest voor heel de buurt. Dat denk ik. Dat denk ik ook. Ik zag het drumstel al klaarstaan. Dus ze zijn zich aan het voorbereiden op muziek maken en feesten, hossen. Hossen in Terneuzen. Kennen we dat? Ja, maar niet met carnaval. Maar wel tijdens de Spelletjesdag.
En bij de uitreiking, dus wethouder Van Ulle, ik hoor jou iets zeggen over een drumstel, dus dan ga jij een drum... Solo geven, een drum solo geven. Nou, wie weet. Maar ik vraag me af of ze dat dan in de zaal blijven. Maar we gaan kijken. Wat denk je er zelf van? Hoeveel spelletjes heb je nog te gaan? Nou, ik denk nog 8 spelletjes en dan hebben we een ijsje verdiend. Nog 8 spelletjes en een ijsje, nou fantastisch. En waar zitten we nu? Wij zitten nu bij Doe Mij Maar Na bij de Triangle. Oké. Poefjes hebben we gedaan. Poefjes. Mooi, en waar gaan we nu naartoe? Nu moet ik eens kijken. Ik denk naar het Koning Willem 1 plein. En wie neem jij daar mee naartoe? Mijn zoon Willem. Die wil naar het Koning Willem 1 plein. En Bas, het vriendje. Mooi. Dus ik begrijp inderdaad als beginnend wethouder dat jij nu al een Koning Willem 1 plein hebt. Ja. De invloed van Koewacht gaat toch heel ver. Ik merk het. Stiekem wel. Er zit een strategie vanuit Koewacht, hè. Nou, het heel spontaan begonnen ons gesprek. We gaan het ook heel spontaan beëindigen. Ik wens je veel plezier bij het volgende spelletje in het Koning Willem 1-plein. En we zien elkaar zo meteen in de pit. Daar waar we gehorsend de gouden pit gaan vieren. En als het nu nog zo mocht zijn dat ze zich zo gigantisch vergist hebben in heel Nederland bij de landelijke uitreiking. En we zouden het niet hebben, dan denk ik dat we alsnog een feestje moeten geven. Dan vieren wij een feestje om het verdriet te verdrinken in gezamenlijkheid. Top. Gaan we doen. We hebben een hele leuke dag gehad vandaag. En de kinderen ook, hoop ik. We hebben hartstikke veel kinderen op bezoek gehad die de spelletjesroute hebben gedaan. En helaas hebben we niet de eerste prijs gewonnen. Maar we zijn naar trofeewinnaar van Zeeland en dat is een hele goede actie. Maar we zitten niet stil, want... Ja, we gaan door voor de 9 poortjes, maar daar worden de 7. En die worden opgeknapt door gemeente Enclaves. We gaan een mooie kwast er doorheen gooien. En de kinderen zijn welkom om dat ook weer in te kleuren. Waarschijnlijk ook de auto's. Dus we gaan weer een nieuw project bestarten in de binnenstad met de poortjes. Yes. Bedankt allemaal voor de gezellige dag. Doei!